dan iets heel anders, namelijk auto's. Ik ben persoonlijk gek op auto's. Ik neem mijn eigen auto ook overal mee naartoe. Zelfs naar mijn werk. Hij staat hier nu letterlijk buiten. Omdat ik hem niet alleen thuis wil laten. Ik ga zelf met de trein dan, maar dat ding dat moet mee. En nee, ik weet, niet iedereen is autogek. Ik zag laatst bijvoorbeeld deze mevrouw die de vraag kreeg wat haar eerste auto was. Een Peugeot 205, cabrio. Nee, niet cabrio. Jawel. Ja. Je moest in elk geval een regenpak aan, dat weet ik nog. Ja. Oké, maar ook als je nul interesse hebt in auto's, als je niet weet of je een cabrio hebt of als je denkt dat dit het logo is van Volvo, zelfs dan gaat dit verhaal ook over jou. Het gaat namelijk niet alleen over auto's, maar ook over geld en over werk. De hele Europese auto-industrie is namelijk in groot gevaar. Hier, kijk, in een jaar tijd zijn er alleen al in Duitsland ruim 50.000 banen verdwenen in de auto-industrie. Holy shit, 50.000 autobanen. Weg. En intussen zie je overal dit soort berichten. Chinese elektrische auto's booming in Europa. Chinese elektrische auto-winterij. En hier, vorige week nog. Chinese autofabrikanten breken verkooprecords in Europa. En misschien denk je nu, ah joh, China haalt ons in. Nou en? Ik koop mijn onderbroeken ook niet meer bij de V&D. Ga met je tijd mee. Maar dit is echt iets anders. De auto-industrie is voor Europa namelijk superbelangrijk. Als die instort, is dat een ramp die ons allemaal gaat raken. Nou, dat ga ik uitleggen. Ik doe mijn jasje uit en mijn gordel om, want het is tijd voor... Vandaag dus het einde van de Europese auto-industrie. Is dat nabij? Ja. Is dat erg? Ja. Is er nog iets aan te doen? Wie weet. En voor we beginnen wil ik één ding even heel duidelijk maken. De auto hoort bij Europa. Hij komt ook uit Europa. Hij is hier uitgevonden, namelijk door Karl en Bertha Benz. Hier, dit is die auto. Het lijkt op een koets, maar het is een auto. Je ziet die mensen daarachter ook denken van... ja, godver, wij hebben de fiets nog niet eens af. En Bertha maakte de eerste serieuze autorit. Zij nam hem stiekem mee om meer dan 100 kilometer verderop haar familie te bezoeken. Als je Bertha Benz vroeg, wat was je eerste auto? Dan zei ze, de eerste auto. En dat was een cabrio. Nou, in een museum in Stuttgart staat een replica van dat ding. En hij doet het nog ook. We just have the steering crank. And this is our gas and our brake. Okay. You're moving us into gear? Yeah. Whoa. This does feel fast. Oh, it even goes... Whoa. Ja, inmiddels staat daar een replica van deze replica. Nou, auto's werden beter, er kwamen steeds meer autofabrieken in Europa. En ook in Amerika trouwens. Daar had je natuurlijk Henry Ford. Die kwam aan de lopende band met uitvindingen. Zoals de lopende band. En in Europa had je het grote succes van de Volkswagen Kever. Met steun van de overheid, want in die tijd hadden politici nog ambitie. Een auto voor elke Duitser. Dat was de ambitie van Adolf Hitler. Een wagen voor het volk. Hitler geeft opdracht om een auto te ontwerpen die voor iedere Duitser betaalbaar en toegankelijk is. Ja, in de jaren 30 werd Volkswagen opgericht. Kijk eens hoe blij die is. Toch? Zo zie je hem nooit. Terwijl die eerste Kever was echt nog veel te klein. Kijk. Maar Hitler zette dus vol in op de Kever en hij bouwde zelfs een totaal nieuwe stad om die Volkswagenfabriek heen, Wolfsburg. Een beetje zoals wij de stad Emmen om de Easy Toys hebben heen gebouwd. Maar ook Frankrijk ging super lekker in de 20e eeuw met Citroën en Renault en Peugeot. En Engeland met zijn Minis, Jaguars en Rolls Royces. Italië had de Fiat's, Ferraris en voor de liefhebbers van garagebezoek Alfa Romeo's. En zelfs Nederland deed ook een tijdje mee met de DAF, die even snel achteruit kon rijden als vooruit. Dat is cool, toch? Er werden zelfs achteruitrijwedstrijden gehouden. De watervlugge, omslaggevoelige, zoals dat heet bij ons. DAFjes, DAF 44 en DAF 45. Tot nog toe ziet het er prima uit. Beheersveld. Oh, ja, kijk, nee jongen, zo gaat het niet. Dan ga je vooruit, dat mag niet. Nee, dat mag niet, dat mag niet. Trouwens, als je dit achterstevoren afspeelt, dan krijg je een soort wereldrecordpoging inparkeren. Kijk. Legendarische beelden. Hoe dan ook. Europa ging lekker. Overal wilden ze onze auto's hebben. Ook in China. It was really the first big name foreign brand that came into China
in the 1980s. And then by the mid-90s, more than half of all the cars in China were Volkswagen joint venture vehicles. Wauw, gewoon alleen maar Volkswagens. Hier, een Chinees reclamespotje voor zo'n Volkswagen. 开关接通后，你才可以使用前照，具有照明和信号、化妆镜照明灯、后座阅读灯。 Ja, ze wisten duidelijk nog niet hoe boos vaders konden worden als je ook maar 1 seconde dat lampje aandeed. Hé joh, gek, lampjes uit, we hadden wel dood kunnen zijn. Nou, de auto-industrie werd dus een heel groot onderdeel van de Europese economie. En nog steeds, alleen al de Volkswagen-groep, waar ook Audi en Porsche en Skoda bij horen, had vorig jaar een omzet van 324 miljard euro. Dat is meer dan Coca-Cola, McDonald's, ASML, Boeing, Airbus, Tesla en Bakker Bart. Bij elkaar. De auto-industrie is op dit moment 7% van het Europese bbp. En meer dan 1 op de 20 Europese banen is ook in de auto-industrie. Dus dat zijn mensen die in de fabrieken werken, maar ook mensen die de verlichting maken, de navigatiesystemen, plus de bedenken van dit lampje. Dat je denkt, wat is het? Wat moet ik doen? En heb ik genoeg water bij me voor 4 weken langs de A27? Maar oké, wat maakt die Europese auto's dan zo goed? Nou, ons grote succes was altijd dit ding. De verbrandingsmotor. Dat is echt een magisch apparaat. Je gooit er brandstof in en die wordt omgezet in beweging. Kijk, dit is de cilinder. Lucht en benzine worden naar binnen gezogen. Komt er een vonkje bij. Bam, ontploffing. Verbrande gas gaat er snel weer uit. Nieuwe brandstof erin. Vonkje. En zo, bam, weer een ontploffing. En dat dan door. En dat dan 50 keer per seconde. Dat is nog vaker dan ik aan het Romeinse Rijk denk. En het principe is nog steeds hetzelfde als bij de eerste auto van Benz. En die had maar 3/4 pk. Dus dat is dan denk ik ongeveer zoiets. Of zo. Ik weet het niet. Maar toen hebben tienduizenden Europese technici zich 150 jaar lang helemaal de pleuris gewerkt om van die motor een super-efficiënte, extreem complexe machine te maken met meer dan 2000 bewegende onderdelen. En daarin heeft Europa dus heel veel geïnvesteerd, waardoor we er heel goed in zijn geworden. En daar verdienen we dus al een tijdje heel veel geld mee. Maar ja, inmiddels weten we dat de verbrandingsmotor ook zijn nadelen heeft. Zoals luchtvervuiling, klimaatverandering en Max Verstappen. En daarom heeft Europa in 1995 gezegd, oké, onze auto's moeten minder CO2 uitstoten. Dat is een heel goed idee, maar wat hebben de Europese autobedrijven gedaan? Die zijn als een gek gaan lobbyen om die doelen uit te stellen. En toen de stikstofregels kwamen, zijn ze niet de auto's beter gaan maken, maar hebben ze hun slimste ingenieurs ingezet om de boel keihard te belazeren. Een schandaal bij Volkswagen. De Duitse autofabrikant ontwikkelde software waarmee alleen tijdens een controle de uitstoot van schadelijke stoffen door dieselauto's veel lager was. Zo leken de auto's aan de milieunormen te voldoen. Ja, Dieselgate. Volkswagen zou eigenlijk zijn uitstoot moeten verminderen, maar in plaats daarvan bedachten ze trucjes om hun dieselauto's schoner te laten lijken. Ze hadden speciale software ontwikkeld die zag of een auto op de weg reed of in een testomgeving. En tijdens een test liet de software dan die filters extra hard werken, zodat die minder uitstoten. En het was niet alleen Volkswagen, ook andere Europese automerken haalden dit soort trucs uit. Oké, dus er zijn regels om innovatie af te dwingen, maar waar komen die autobouwers mee? Allemaal superslimme trucjes om onder die regels uit te komen. Dus alsof je voor je proefwerk natuurkunde een zelfsturende drone bouwt om af te kijken bij je buurman. En naast al die oplichterij was de auto-industrie ook nog aan het klagen dat die doelen te streng waren. Hier, dit zei de autolobby in 2018 over nieuwe CO2-normen. The 37.5% CO2 reduction target is proposed now by the environment ministers and the European Parliament is going to be, in our opinion, too ambitious. Te ambitieus. Is dat hoe Europa nu denkt? Stel je voor dat Bertha Benz dit kon horen. Die zou woedend zijn. En misschien nog wel enger, 176 jaar oud. Nou, de Europese auto-industrie rijdt zich totaal vast in een anti-innovatiemoeras, terwijl iedereen al lang weet dat elektrisch rijden de toekomst is. En tuurlijk, er zijn 10 jaar geleden ook al wat elektrische auto's gebouwd in Europa. Volkswagen kwam bijvoorbeeld met de e-Golf en ook met de e-Up. Maar dat waren bestaande benzinemodellen waar ze een accu in hebben gepropt. En wat krijg je dan? Vrij matige elektrische auto's. De batterij is klein en je stroom is snel op. Zelfs als je er heel zuinig mee rijdt. Omdat het prijskaartje niet mals is, adverteert Volkswagen met een all-in maandbedrag. Voor €495 krijg je niet alleen de Up, stroom en een laadpaal, maar ook 3 weken in het jaar een vervangende benzineauto. Ja.
Dat is echt waar. Volkswagen bood een abonnement aan voor de e-up... en daar kreeg je dan 3 weken per jaar een grote benzine-Volkswagen bij. Voor de vakantie. Nou, dan ben je ook niet echt trots op je uitvinding. Toch? Steve Jobs zei ook niet van... One more thing, bij iedere iPhone krijg je een gratis Nokia... voor als je echt moet bellen. Nou, heel lang waren de enige goede elektrische of half-elektrische auto's... die in Europa rondreden hybride Toyota's uit Japan... en natuurlijk Tesla's uit de VS. Niet goedkoop en de eigenaar van het bedrijf is zo gek als een ruitenwisser... maar je kon wel 400 kilometer op 1 accu. Oké, dus Europa is gegaan van de allerbeste verbrandingsmotoren... naar schummeldiesels, lobbyen in Brussel... en een handjevol vrij matige elektrische auto's. Maar, dan gaan we nu even naar China. Daar had Europa heel lang niks van te duchten... want zij reden massaal in onze auto's... en Chinese auto's waren nog niet bepaald om mee naar huis te rijden. Hier, dit is hoe de eerste Chinese auto op de Europese markt... 20 jaar geleden werd ontvangen in Nederland. De Chinese terreinauto Landwind is volgens de ANWB levensgevaarlijk. De technische kwaliteit van de Chinese auto is vergelijkbaar met de kwaliteit van auto's die 30 jaar geleden werden gemaakt. Hij is slecht. We kunnen niet anders zeggen dan dat. We hebben nog nooit zo'n slechte auto in onze tests gehad. Ja. Zo. Trouwens, wel lief dat de ANWB zich zorgen maakt om die dummy, toch? Dummy! Gaat-ie, ik ga je bevrijden, man. Hou vol, dummy! Maar goed, zo ver lag China dus achter. De ANWB noemde het de slechtste auto ooit. En China snapte dat ze ons nooit meer konden inhalen op het gebied van verbrandingsmotoren. En dus gooiden ze het over een heel andere boeg. We kijken even naar het Chinese bedrijf BYD. BYD staat voor Build Your Dreams. Het bedrijf is van origine een batterijfabrikant. Zij maken 30% van alle batterijen in de wereld. In 2002 besloot BYD dat elektrisch vervoer de toekomst heeft... en kochten ze een autofabrikant op. 10 jaar later hebben ze een eigen elektrische bus en een elektrische auto klaar. Wauw, een batterijbedrijf dat binnen no time auto's maakt. Daar kan deze gast alleen maar van dromen, toch? Ja, ren maar weer weg. Gênant. Doei. Nou, maar BYD begon dus met een accu en ging daar omheen een auto bouwen. Dus niet zoals de eerste auto's die gewoon nog op koetsen leken... en niet zoals die e-Volkswagens die eigenlijk gewoon omgebouwde benzineauto's waren... maar een compleet nieuw ding. En daarmee konden ze ons wel inhalen. Want de verbrandingsmotor is dus mega ingewikkeld... met 2000 bewegende onderdelen... terwijl een elektromotor heeft er maar 20. Om een elektromotor in elkaar te zetten... hoef je niet 100 jaar ervaring te hebben. Als je eenmaal een accu hebt... zijn elektrische auto's vet makkelijk om te maken. En China zag dat dus, maar voor de Europese auto-industrie... was die eenvoud juist een argument tegen de elektrische auto... want dan heb je minder mensen nodig in de fabrieken. Hier. The higher targets mean we have to move much faster towards electrification in the near future, which will inevitably mean we have to reorganize our production units, our plants, which will have an impact on jobs, because you need, in principle, less people to produce electric vehicles than fuel combustion cars. Ja, en dit is echt crazy. In China zijn ze aan het innoveren, maar wij houden oude fabrieken overeind... die ondermaatse en vervuilende producten maken... puur om onze arbeiders aan het werk te houden. Dat je denkt, wie zijn hier nou de communisten? En China ging intussen lekker door. Toen wij midden in Dieselgate zaten, maakte China al elektrische auto's... met een groot bereik, en net als Tesla dus, maar dan goedkoper. En natuurlijk, het is daar ook wel iets makkelijker dan hier. China heeft zo'n beetje alle grondstoffen voor batterijen in handen. Ze hebben veel goedkopere arbeid. Ze hebben een superstabiele regering die eigenlijk altijd de absolute meerderheid haalt. En al heel lang zorgt voor rust in de portemonneetjes. En die ook gigantisch veel staatssteun geeft aan de auto-industrie. En nu snap je ook dat ze China een autocratie noemen. En ze gaan dus echt bizar hard. Inmiddels zijn er bijna 140 Chinese elektrische automerken. En dat is vooral voor Nederlandse autotesters flink aanpoten. Ja, er komen nu echt Chinese automerken. Dit is weer een nieuw merk, NIO. Hier hebben we weer een nieuw merk. Dit is een dochtermerk van NIO. Vandaag hebben we wederom te maken met een nieuw Chinees merk, namelijk Jayco. Deze nieuwe Lynk & Co 02. De iWays U5. De Zeekr 7X. Dit is de Series 3. De BYD Seal U. Dongfeng. De Leapmotor C10. De Hongqi. En nu dus ook Xiaopong. Of moet ik zeggen, Xiping. Ja, weet ik veel. Ik zou zeggen, zoek het even op voordat je op rek drukt. Maar ook op Nederlandse autobeurzen houden mensen het gewoon niet meer bij. Ja, het is natuurlijk een enorm bakbeest. Wat voor merk is dit? Het is een M-Hero. Of Mero, ik weet niet hoe je het uitspreekt.
Ik denk als... Miro. En die Chinese auto's kunnen inmiddels ook dingen dat je denkt... Holy fuck, hoe dan? Hier, moet je kijken, hier. Krap plekje en hier zo. Hatsé, zijwaarts erin. Bam! De Chinezen kunnen gewoon inparkeren like an Egyptian. Of hier, deze auto. Die kan bijna 500 kilometer per uur. Dat is leuk om daar je eerste rijles in te doen, toch? Mag je even rustig optrekken? Oh, we zijn in Parijs. Okay. En deze kan zelfs springen. Hier, kijk. Wauw, dit had de klimaatacties op de A12 echt wel veel leuker gemaakt. Maar zover is China dus al. En dit zijn extreme dingen, maar kijk eens hoe het dagelijks leven daar er nu uitziet. Dit is in de ochtendspits in Shanghai. Also eines fällt mir in Shanghai echt auf. Es ist super viel Verkehr und trotzdem, es ist meistens super leise. Ja, het is super druk, maar super stil. Een soort uitslagenavond van GroenLinks PvdA. Ook de BBC ging even kijken. Most countries, EV is seen as the future of driving. But for China, the future has arrived. It's here now. Doodstil en geen uitlaatgas. En bedenk even wat hier gebeurt, hè. Verslaggevers uit Duitsland en Engeland... echte autolanden moeten naar China toe om nog iets van een autovooruitgang te zien. Nog even en dan lopen daar Franse verslaggevers van. Lange, dunne broden. In China zijn ze niet aan te slepen. Wat maakt ze zo goed? Oké, het is duidelijk, China is met hun elektrische auto's meters over ons heen gesprongen. En natuurlijk, de laatste jaren komen er wel wat aardige Europese modellen op de markt... maar de ontwikkeling daarvan ging traag en ze zijn best wel duur. En de industrie blijft ook vasthouden aan zijn dierbare verbrandingsmotortjes. Dus dat is superdom. Maar er gebeurt ook iets wat nog veel dommer is. Let op, krankzinnig verhaal. De EU heeft een systeem bedacht waarbij fabrikanten per auto een bepaalde hoeveelheid CO2 mogen uitstoten. Zitten ze daar gemiddeld boven, dan moet de fabrikant een dikke boete betalen. Oké, so far so good. Maar wat gebeurt er nou? Die uitstootrechten die elke fabrikant dus krijgt, daar kunnen ze onderling een beetje mee schuiven en samen doen. En nu zijn Europese autobedrijven de uitstootrechten van Tesla gaan overnemen. Want Tesla's stoten niks uit, dus die gebruiken hun uitstootrechten niet. En als ze dan samen doen, mogen die Europese merken dus meer uitstoten. En daar betalen ze Tesla dan voor. En daardoor, dat is echt waar, krijgt Tesla nu jaarlijks meer dan $1 miljard van vervuilende automakers. $1 miljard. Gratis geld voor Elon Musk, de concurrent dus. Zodat wij in Europa nog wat langer benzineauto's kunnen maken. Kijk, hier had hij dat geld net gekregen. Thank you for making it happen. Thank you. Ja? Voor Elon? Oké. Graag gedaan. En het is niet alleen Tesla, er lopen nu ook al gesprekken over zo'n constructie met BYD. Om dus een Chinees autobedrijf, dat gebouwd is met staatssteun... ook nog eens Europees geld te geven, zodat wij kunnen blijven uitstoten. Er gaat iets helemaal niet goed in Europa. Nou, dan heeft de EU nog 1 keiharde stok achter de deur ingebouwd... namelijk een verbod om na 2035 nog auto's met een verbrandingsmotor te maken. Een beetje laat, maar oké, in elk geval wordt de industrie dan echt gedwongen om eindelijk over te stappen. Eindelijk. Maar de industrie is daar al jaren tegen aan het lobbyen. En wat zei de Duitse bondskanselier Friedrich Merz een paar weken geleden ineens? Einen solchen harten Schnitt im Jahr 2035 wird es, wenn es nach mir geht, und ich werde alles tun um das zu erreichen, wird es nicht geben. Het is echt niet te geloven. Duitsland wil dat verbod op verbrandingsmotoren tegenhouden. En Merz is niet de enige. Hier Slowakije, Tsjechië, Hongarije zijn tegen. En ook de Italiaanse premier Meloni wil dat verbod schrappen. Althans, zodra ze haar Alfa Romeo terug heeft van de garage. Dit is zo verdrietig en dom. We hebben de auto hier uitgevonden. We zijn er rijk mee geworden. Het was de trots van Europa, de spil van onze economie. Iedereen wilde ons nadoen. En nu zijn we veranderd in een groepje nostalgische bejaarden... dat krampachtig vasthoudt aan een achterhaalde technologie... terwijl China ons in een paar jaar helemaal heeft ingehaald. Je moet toch kunnen omschakelen? Ik bedoel, zelfs Ajax heeft uiteindelijk Johnny Heitinga ontslagen. Zelfs die kunnen dat. En
Misschien denk je nu nog steeds van... nou en, ik heb niks met auto's, met Europese trots. Dan dondert de economie maar in elkaar. Kan mij het schelen? Ik red me wel. Ik heb een podcast. Maar je moet even bedenken hoe afhankelijk we dan worden. Want dit is niet van, shit, we maken geen sokken meer. Nee, dit gaat om logistiek. Als onze auto-industrie verdwijnt en we kopen alles in China... is heel Europa straks voor al zijn auto's, vrachtauto's en bussen... volledig afhankelijk van een dictatuur aan de andere kant van de wereld. In Noorwegen zijn ze er ook al achter gekomen. Daar hebben ze elektrische bussen uit China. Maar ze ontdekten dat die bussen vanuit China kunnen worden geüpdate... en dus ook uitgezet kunnen worden. Moet je je voorstellen, dan zit je in de bus in Noorwegen... ineens gaat dat lampje aan en iedereen denkt in die bus van... hoezo stub? Wie heeft er op stub gedrukt? Wie drukte daar op stub? Nou, deze guy, Xi Jinping. En weet je nog een paar jaar geleden? Ja, dat is toch link. En weet je nog een paar jaar geleden... dat Nederland geen Chinese apparatuur in de 5G-masten wilde hebben... vanwege de kans op spionage? Nou, heel verstandig. Maar waarom zouden we China dan wel toegang geven tot al onze auto's? En nee, ik denk heus niet dat BYD straks al jouw domme kutgesprekken... over de kerstplanning van 2025 meteen doorstuurt naar de communistische partij. Maar als er ooit echt ruzie komt tussen Europa en China... dan is het gewoon extreem onhandig als we hier allemaal in hun auto's rijden... en helemaal niks meer zelf kunnen maken. Nou, volgende maand gaat de Europese Commissie kijken... of dat verbod op verbrandingsmotoren moet worden uitgesteld. En als ze dat verneuken... als ze daar toegeven aan de fossiele autolobby... en ze schrappen het verbod... dan ben ik heel erg bang dat we op een dag zo zullen terugkijken op de autogeschiedenis. 24 History presenteert de geschiedenis van de auto-industrie. 1887. De Duitser Karl Benz maakt de eerste auto. Een jaar later maakt hij de tweede auto. De eerste file is een feit. In de 20e eeuw veroveren Europese automerken de wereld. Ook Nederland levert een belangrijke bijdrage. 1995. De EU wil dat auto's schoner worden. De Europese auto-industrie blijft vol inzetten op auto's met een verbrandingsmotor. 1998. De Fiat Multipla komt op de markt. Als reactie wordt in hetzelfde jaar het internationaal strafhof opgericht. 2002. De Chinese batterijfabrikant BYD gaat elektrische auto's maken. Europa heeft andere dingen aan zijn hoofd. Nou, dan is het 2 tegen 2. En dan mag ik je feliciteren. Dan ben je door naar de volgende ronde. 2015. Dieselgate. Volkswagen bedenkt een truc om dieselauto's schoner te laten lijken. China bouwt een elektrische auto met een bereik van 400 kilometer. 2025. Europa besluit het verbod op de verbrandingsmotor verder uit te stellen. 2028. Het Chinese Huawei introduceert de zelfrijdende massagelimousine op zonne-energie. Het blijkt de ideale gezinsauto voor het middensegment. 2030. Volkswagen heeft een manier gevonden om het autogordelpiepje uit te zetten als je een boodschappentas op de bijrijdersstoel zet. Europa blijft innoveren. Met de Citroën MP3. Een nieuw model met een ingebouwde MP3-speler die wordt aangedreven door een aparte verbrandingsmotor. 2038. Het instapmodel van Build Your Dreams wint voor de 12e keer Roland Garros. 2041. Opel komt met een nieuw logo. De gelijkenissen met het oude logo zijn groot, maar het accentverschil in schaduwgebruik is revolutionair. Het Chinese Lynk & Co brengt een vliegende auto op de markt. Deze muisstille betaalbare snelheidsduivel vliegt op batterijen die je kunt opladen door eraan te denken. Opel keert terug naar het oude logo. Het hoofdstuk van Schaduwgate wordt afgesloten. Europa was er nog niet klaar voor. De laatste Europese autofabriek sluit de deuren. Volkswagen Scapino wordt overgenomen door Bakker Bart voor het symbolische bedrag van 1 worstenbroodje. Europa is in de ban van de eerste goedkope elektrische auto van Europese makelij. De Neo Audi Electric. Miljoenen lezers staan in de rij voor deze science-fiction roman van de Franse auteur Gilbert Rousseau. In het laatste hoofdstuk blijkt de auto toch een verbrandingsmotor te bevatten. Ja. En dit was de show. Afleveringen zijn terug te kijken op Videoland. Fragmenten op YouTube. Dit was Lubach, ik was Arjen. Veel plezier met je weekend en we zien elkaar maandag. Hey!